De Balzerte Veert, je verhuist bij mij in huis, luidt dicht en dus hien we de aanroende nacht matige frost. En wat weer de opkomst van de zinnen van de morgen mooi. En dat winterwaar, schitterend joert. Maar ze zullen het net blijven. Ik denk dat we tak een week oergaan op Wikse volg waar en dan hebben we het ook taai waar. Wel, joen en vannacht is het nog altijd een winter. Een heldere nacht, kans op dampwaar of mist en kans op gladens. Maar temperaturen om bij de -1, -2 graden op de eiloon en -4 of misschien nog wel -5 graden op het Vesterloon. Steeds maar lichte ontmatige frost. De wind is net al te sterk, die is er uiteindelijk haast net en komt uit oost tot noordoost. Morgen alweer een mooie dag. We doen met flink wat zinnen, letterlijk wel wat meer bewolking en we hebben toen de temperaturen om bij de 2 of de 3 graden. Ik denk op de eiland een graadje heger, maar het is wel noffelijk waar. Het is geniertje, maar net al te sterke wind, wat restig gewoon, zwak, misschien nog matig krijgt 1 onttraaien en die komt dan uit het noordoosten mooi. Zorgen we naar de nacht naar Manjetan en hebben we het nog altijd nog lichte frost, -2, -3, -4 graden. Manje is ik nog wel een winterdag, temperatuur 1 of 2 graden boven 0 dag, in de nacht toch nog altijd een lichte frost. Met deze maasje rinnen de temperaturen op, deze nog wel droeg, maasje spant er al om, het zou best op ruim uitdraaien kunnen. Daarna wisselvallig, wierd en hegere temperaturen. We moeten manje maar weer even in het waasje.